maar. Piet, Daisy en Mario. Hey. Hey Glendy. Hoi. Hey Mario. Hey. Ja. Zie maar even. Nee, Spidey. Kinderjongen. Nee. Kom. Ken het meer, hé. Nou, kom maar, dan gaan we naar buiten. Maar ik snap net dat je hem hier nog binnen. Spidey, ik zal maar even verder rennen. Joeke, Kiki, Tije en Rijn.
Wat is dat? Mario. Mario, hè? Nieuw-Holland. Ja, en dan neemt ze hem Nieuw-Holland. Au. Au. Joeke, Glendy en Mario. En Kiki. En Mario. En Kiki. Mario Kart. Oh, Kiki is hier ik. Hey, Kiki. Iedereen vindt het leuk. Maar vind je het wel leuk? Ja. Ja? Iedereen. Hoi. Hoi Mario. Hoi. Nieuw-Holland. Hoi Nieuw-Holland. Ik heb ze net Nieuw-Holland nemen. Maar... Hoe heet die? Het Piet. Piet. En kijk, die zo altijd dat het pizza is. Pizza. Ik zei dat het mij voor als je Mario jet. En toen zei ik, wie is dan misschien een leuke naam? Nieuw-Holland. Dus hij heet ik Nieuw-Holland. En ik zei, hoe heet Piet dan? John Deere. Dan is het Piet John Deere en Mario Nieuw-Holland. Ja. Hey Tije. Ik heb niet... Ik zit er meteen van... Wat maken ze erin? Hey. Ik maak een schilderij van Mario. Vet cool. En waarom? Dat een cadeautje voor uit Mario is. Welke Mario? Die Mario. Is dit een cadeautje voor Hoyt? Mathilde hier een heel goed idee. Het kan net. Daisy en Peach. Peach, Daisy, Roland. Oh ja. En Glendy en Mario. Dat heeft hij hier op zijn kronen. Faya? Ja. Vind je het leuk? Ja. Vind je het mooi? Ja. Dit maken ze mooi. Hey Ryan. Mario schilderij. Was ik blij met je cadeau? Ja, ik heb zakken gekregen, maar dat is ook goed. Hij is nou een eigen pony. Mario. Wie bist du? Oké. Vet cool.
Zul je het leuk vinden? Wonder. Sally. Uniek. En Rijntje. En die willen heel graag naar binnen. Ja, het kind nou, hè? Ik heb 3 ervan vult. Doe maar. Doe maar. Doe maar, Rijntje. En de boel is alweer sloopt. Maar dat zal ik zo even doen. Peach. Daisy. Nou, ik zal ze even in de box dan. Doe maar. Sally. Wonder. Rijntje. Goed zo, braaf. Goed zo. En ik zal Rijntje nog even doen. Hey Kiki. Hoi. Hey Joeke. Hallo. Nick en Spidey. Denk er maar om. Hé, straks te skoppen. Bjarni.